Platkallen. Nu weet u meteen waar deze reportage over gaat. Het gebruik van dialect in de kinderopvang. Platkallen. Want in de Rode Loper in Sittard loopt het proefprogramma Limburgs in de kinderopvang. Alle communicatie gaat in het dialect. Ik heb erin gezien. Hoe is u erin gezet, hè? En dan verleegt u geen kikens. Allelu, die worden om een schwaaije. Dat doen we samen met peuteropvang Heerle. En dat doen we in Maastricht, in Borren en op deze locatie. En er zijn medewerkers die de hele dag platkallen tegen de kenner. Ook kenner die toes niet plat. Een heel goed initiatief, zegt onderzoekster Marie Rickert. Zij promoveert vandaag op de meerwaarde van tweetaligheid. In haar onderzoek in Sittard constateerde ze een opvallend onderscheid tussen het gebruik van Nederlands en het Limburgs. We zien in de kinderopvang heel vaak dat het Limburgs vooral wordt gebruikt in socio-emotionele contexten. Dus bij het troosten bijvoorbeeld, of bij het verschonen of zoiets. Maar dat het Nederlands toch echt wel wordt gebruikt in de educatieve setting. Maar wat worden het voor uilkies? Wie wordt dat? Een beer. Het beer, hè? Beerke wordt dat. Maar verzogen ook ouders die toes geen plat meer kalden met de kenner. Hè? Omdat ze dachten, nou dat is heel belangrijk als ze straks wie er wil leren, moest het Nederlands machtig zijn. Maar inmiddels is ze wel dat steeds meer mensen ja, ook weten dat het wel goed is voor kinderen om meertalen aangeboden te krijgen. Want juist die meertaligheid geeft kinderen niet alleen een voorsprong in het leren van nog meer talen. Het biedt ook het comfort en zelfvertrouwen van een eigen identiteit. Twee talen die ondersteunen elkaar. Dat zien we vooral in de taalontwikkeling van kinderen. Maar er moet dan wel ruimte daarvoor bestaan dat kinderen ook fouten mogen doen. En dat het misschien niet allemaal ineens heel snel en heel correct gaat. Dus meteen een tip voor de leraren Frans, Engels of Nederlands. Niet meteen bovenop de fouten duiken. Laat de kinderen de taal vooral gebruiken. En als het kan, met een liedje. Zeven strak, het vlotter kloor. Echt? Wow, goed zo. En die nog erin.